Verleden weken is Joop Mulder, de oprichter van het Oeralfestival, samen verstongen. In Nijteens stuurt Frieslanddoc de documentaire Joop Mulder, kapitein Oeral uit. In 1992 volgen Frieslanddoc Joop in de tarriering naar het festival dat doel bijzonder wie en zien hier bestier. Ja, Joop Mulder is natuurlijk prettig gestoord. Prettig gestoord. Het gaat ieder jaar maar door. En hij is er werkelijk, niet alleen overdag, maar ook 's nachts mee bezig. Daar ben ik van overtuigd. Hij droomt ervan. Het is nog Friese cultuur, ja. Het is nog Friese cultuur. Het is in Friesland, gebeurt het. Gebeurt in Friesland, dan zie je, ja, het is nog Friese cultuur. Als we hier op vakantie zijn en het past in het tijdpad, dan gaan we er inderdaad eventjes naartoe. En dan proef je de grote sfeer die er op dat festival bestaat. Waar geniet u het meeste van? Van muziek die toch nog ietsje ouderwets is dan de muziek waar mijn zoon van houdt. Ik heb mijn groeifase meegemaakt. Van een hippie tot een festivalorganisator. Maar ja, helemaal van binnen ben ik natuurlijk hetzelfde gebleven. De wenkamer van Joop Mulder, Boppencafé de Stoep in Mitsloon op Skielge. In de maanden mei en juni het zenuwcentrum van het jaarlijkse Oeralfestival. In deze liedse rondte werkt een groep enthousiaste vrijwilligers om de meer dan 100 muziek, theater, doens en beeldende kunstmanifestaties te organiseren. Direct van de verhuizing naar een rommer onderkomen, volgen Omroep Friesland de tarrieringen voor het 11e festival dat nou vreed begint. Nee. Hier wordt het bedacht, hier wordt het in elkaar gezet. En ja, hier beleven alle emoties rond het festival. Toen hier de gehaakte beddenstrijen nog over de banken lagen, dus in onze periode, zeg maar 15, 16 jaar geleden. Toen waren we hier bezig beneden met allerlei activiteiten in het café. En in 1982 is daar uiteindelijk het Oerel uitgeboren. Beneden groeide het letterlijk uit de kroeg. En we zijn de straat op gegaan. We hebben toen een keer in de nazit met de kerst erover gehad. En hadden we zoiets van, nou, hoe leuk zou het zijn om hier een soort festival of fools te gaan creëren. Nou, de naam op de Schelling gaf hier en daar wat tegenstand. Maar ja, dat was alleen maar vanwege het feit dat men dacht dat fools gekken waren. En het bleken gewoon hele leuke mensen te zijn. Ik ben nu op weg naar Westerschelling en ik ga de groep Tender van de boot halen. We gaan met de groep Tender even de locatie bekijken. En dan zien of inderdaad het project wat dit jaar met Oerol gaat plaatsvinden. En gedaan wordt door de groep Tender inderdaad op de locatie kan plaatsvinden waar ik ze eventueel in gedachten had. Tender is een groep uit Amsterdam die in het begin van Oerol een aantal jaren achterheen geweest zijn. Toen heb ik ze een tijdje niet meer geprogrammeerd en dit jaar weer wel. Hun nieuwste voorstelling, omdat ja, het is toch een belangrijke groep in Nederland. Dus ik vind het ook heel belangrijk dat ze op de Oerol staan. Kijk, dit is zo vlak. Ja. Dat is heel moeilijk. Kijk, je zou ook kunnen stellen van, nou, dat hij het hier wel doet, maar dan aan de andere kant van het bos, waar het veel kleinschaliger is. Ja, ik denk toch dat je kleinschalig moet denken. Ja. Ja, ik denk soms wel eens een beetje grootschalig. Maar ja. Dit jaar zou het festival weer wat kleinschaliger maken. Dus dat gaat. Kunnen we gewoon. Nou, we kunnen even door het bos heen steken. Ja, dat is goed. En kijk, hier heb je toch een redelijk besloten geheel weer. Wat een stuk kleiner is. Ja, dit is wel mooi. Ja. Zie je want je zou kunnen zeggen van die dame komt aanrijden met zo'n kar. Maar je zou ze ook als een
Oh ja, Met die als trap. een godin. Dat we gewoon dingen van die heuvel Zeker. af kunnen laten komen. Ja, dat kan ook. Ja. Ja, er zijn mogelijkheden. Ja. Maar als je dit hoekje uit zou gaan kiezen, en je doet het hier, heb je ten eerste al de beslotenheid van enerzijds de duinen, anderzijds het bos. En wat ik dus heel interessant vind, is dat het zo'n typische Schellingen locatie is. Ja, dat is waar. En ik vind het juist wel leuk om de specifieke eilanden dingen uit te buiten. En daarom dacht ik ook aan die trap. Ja, die is prachtig. Dat je gewoon, als iemand daar zo echt als een koningin naar beneden komt, is natuurlijk op zich wel... Ja, het is net even iets anders dan dat jullie misschien met taxis en zo gewend zijn. Maar Dat is kan juist ook wel niet leuk. anders. Nee, ik zit meteen te denken aan hoe kom je hier aan stroom. En gordijnen. Gordijnen. Het is een hele mooie locatie, maar... Moeilijk. Mhm. Ja, dat is een kwestie van... Nou, aggregaat kan je neerzetten. Ja, die maakt lawaai. Ja, dan zit je met een eind weg. Neem je een lang snoer. Want waar laat je de mensen zitten? Kijk, als je ze daar laat zitten, ze moeten hier zitten, willen ze Suzanne van die trap af zien komen dalen. Maar dat betekent ook dat je eigenlijk die kant zou moeten afsluiten. Maar waarom zou je het afsluiten? Want het is al afgesloten hier. Ja, maar dan moet je hard nadenken hoe je hem gaat anders maken. Ja, Want daar ging het juist om het gevoel van... beslotenheid. Maar dat kwam omdat je het verkeer langs zag razen. Ja, Maar die dat zie je, dubbelheid, je hebt dat niet. is hier niet. Want het geluid bestaat ook uit tramgeluiden en zo die je langs hoort komen. Dat is natuurlijk erg apart om het hier te horen. Ja, precies. Ja, Kijk, als het je, is alle straatgeluid. als we die aggregaat daar neerzetten, Ja. achter die heuvel, dan Ja. hoor je hem hier absoluut Nee, niet. hoor je hem niet. Dan leggen we daar die kabels heen en Ja. kunnen we dus daar het geluid ook vandaan kunnen Ja. laten komen. Dus als je hier zit Ja. en je hoort trams voorbij komen en je hoort auto's rijden, dan heb je sowieso zoiets van, hoe Volgens komt mij is dit dat wel nou? prachtig. Ja, is wel mooi. Volgens mij is dat wel prachtig. Wat is het aardige voor jullie om op Oerol te spelen en op Oerol te zijn? Ja, ik weet niet, voor mij vind ik het leuk omdat het een speciale Nederlandse plek is. Ja, Dat vind ik er leuk aan. Je hebt echt binnen Nederland is het een festival met een eigen kleur. Nou, dat is er leuk aan. En hoe wil je die kleur omschrijven? Kleur? Oh ja. Nou, ik denk dat zelf, ik weet niet of jij het zo vindt. Nou, het leuke is dat de meeste festivals heel vaak gekoppeld zijn aan steden. En dit is zo op een eiland, het is zo uniek. Dat, daardoor krijgt het gewoon een hele andere kleur. Dus anders zit je altijd zeg maar tussen de stadse mensen of tussen zomertoeristen. En dat is hier veel minder. Vind je het erg als ik zo meteen eerst even met Jan en die andere even wat lijsten doorneem? Dan kan ik daarna met hen weer weg. En dan moet jij René Wieling straks met even opvangen. Want René Wieling zou hier om 3:30 komen om de locatie Duinmeer te bekijken. Maar daar raak ik even mee in de knoop. Dus als je... Ik vang hem, ik krijg hem een kopje koffie. Precies. En dan, ik ben ongeveer om 5 uur terug, denk ik. 5 uur, half 6. Ja. En als René het niet erg vindt, of hij dan nog even eventueel met mij mee wil. Ja, nou het is mooi weer. Ik kan een kopje buiten drinken. Ja, ik ben eigenlijk op de middelbare school altijd al met theater bezig geweest. Ik zat in schoolcabaret en we deden theaterstukken. Ik heb ooit nog eens een keer schermleraar gespeeld in een stuk van Molière. Dat soort grappen en grollen. En ik ben er altijd mee bezig geweest. Ik vond het ook prachtig. Ik wilde vroeger nog heel graag balletdanser worden. Maar ja, dat was ik toch niet helemaal geschikt voor op een of andere manier. Dus het lukte niet helemaal. Maar ik ben eigenlijk wat dat gaat met al dat soort dingen van cultuur heel sterk bezig geweest. Ik ben in het begin heb ik leuke dingen geprogrammeerd. En als je het nu ziet, het krijgt steeds meer kwaliteit. Dus het is niet alleen zo dat je zegt van het festival maakt een ontwikkeling door. Uiteraard Joop Mulder ook, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. En als ik de manier waarop ik nu naar theater kijk, of 10 jaar geleden, dat heeft een ontwikkeling doorgemaakt. Maar ook de contacten die ik gelegd heb in de loop van jaren, dat heeft ook een enorme ontwikkeling doorgemaakt. Oftewel, 10 jaar geleden organiseerden we een festival, wat voor een belangrijk deel uit het café betaald werd. Dat kostte toen nog, ik meen iets van 80.000 gulden. En nu praat je gewoon over een bedrag, dat ligt bijna 10 keer zoveel. Dat zijn allemaal ontwikkelingen als gevolg van ontwikkeling ook met name van de organisatie en natuurlijk ook van de persoon zelf.
Yo soy del Festival de Ural en Terschelling. Es que lo que pasa es que no han llegado las fotos de Xarxa y estamos esperando a ellos. Ah, ¿con quién? ¿Sí? Sí, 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 es la misma, sí. Pues adiós. No, vale, adiós. Joop is er dus niet. Die heeft een bespreking op het moment bij de rederij. Maar 5 uur of je dan hier zou willen wezen. Ik heb de tijd. Oké. Goed. Tot ziens. Tot ziens. Hoe doen we met Jolanda? Hallo? Ja. Dus het onderstel van een Volkswagen heb je door de midden gezaagd? Ja. Ja. Redelijk wel diepte, dus daar zou het ballet kunnen gaan plaatsvinden. En op het moment dat je wat verder loopt, dan wil ik daar ongeveer het podium hebben, maar het is een beetje afhankelijk van hoeveel ruimte je nodig hebt voor het ballet. Dat is even belangrijk voor mij. Wij kunnen het ballet aanpassen aan de ruimte, dus wat dat betreft maakt het niet zoveel uit. Maar heb je een bepaalde wens dat je zegt, ik zou het toch prettig vinden als ik zoveel meter die kant op zit. Want ik moet er een beetje rekening mee houden om het podium op de juiste manier neer te kunnen zetten. Maar het kan ook niet te ver weg. Nee. Dan kan al die mensen in jacket en kostuum kan ik niet helemaal door het water heen laten lopen. Dus ik moet zien dat ik een soort met brug kan bouwen. Ja, nou ik denk dat als 10 meter, maar ik zal eventjes kijken, ik zal er even inlopen ook. Kijken hoe diep het wordt. Want het ballet kan natuurlijk en in het water en ook gedeeltelijk een beetje van het strand. Maar het strand is iets meer, hè, zei je? Ja. Waar je nu ongeveer staat, dan zou ik dan het podium persoonlijk willen plannen. Waar je nou ongeveer staat, dan zou ik persoonlijk het podium graag willen plannen. Ik net zeggen, hier kan het podium zijn. Je hebt inmiddels het ballet doorgenomen met... Het ballet weet dus hoe het eruit ziet. Ze hebben de hele video van het Zwanenmeer moeten bekijken voor mij. Ze gaan zelf de choreografie maken, natuurlijk volgens de regels. En uiteindelijk willen we dan van het hele authentieke af, door die tutus uit te doen en dan die mooie witte badpakken, ja, de knipoog van Oerol te geven. Ja, precies, perfect. Nee, maar we beginnen dus in principe wel heel traditioneel. Helemaal traditioneel, precies zoals het bij wijze van spreken in de Stopra gedaan zou worden. Ja, perfect. Terschelling is een heel eigen podium waar bepaalde voorstellingen op moeten passen. Enerzijds. Anderzijds vind ik dat het heel belangrijk dat je ruimte biedt voor het experiment. Het experiment gebruikmakend van Terschelling is belangrijk. Om een voorbeeld te noemen, afgelopen jaar de Revo in het Duinmeer.
8000 mensen staan te kijken en iedereen loopt weg en heeft zoiets van, ik snap er geen barst van. En ik had zoiets van, ik was toch wel heel enthousiast. Ik had een hoop kritiekpunten. Dat ik zei van nou, er zaten een hoop punten in, inhoudelijk, die waren zwak. Maar het unieke plaatje wat geschapen werd in zijn totaliteit was een uniek experiment. Ik denk dat het heel belangrijk is om die ruimte te bieden. Er zijn natuurlijk zo waanzinnig veel groepen, maar er zijn ook heel veel groepen waarvan je denkt van ja, nou ja, een herhaling dienstmededeling, dat weten we wel. Maar het is inderdaad, het blijven vaak groepen die niet in het grove circuit zitten, oftewel de hele grote festivals in de wereld. Dat vind ik ook niet interessant. Ik hoef niet te concurreren met een Holland festival. Ik hoef niet te concurreren met weet ik veel wat voor grote festivals in het buitenland. Ik heb gewoon mijn eigen, kleinschalige, leuke, sympathieke festival. En dat vind ik heel belangrijk. En daarin vind ik het ook heel belangrijk dat die hele sympathieke groepen aan de orde komen. Gustav Mahler! Gustav Mahler! Iedereen aankomt om spul op de brandhaarden te gaan hangen. Dus ik kan je verzekeren dat er volgend jaar weer een paar kunstenaars komen die spul op de brandhaarden willen hangen. Dat ik bij voorbaat sowieso al op alle mogelijke manieren me daar tegen zal verzetten. Omdat ik niet voor de tweede keer zo door het vuur heen wil. Ja, nou dat is niet origineel. In 1986, toen ik het festival niet meer wilde doen, toen was het hetzelfde idee, had ik ook al om een hele grote condoom over de brandhaarden heen te schuiven. Maar dat gaat dus echt niet gebeuren. En ik kan me voorstellen dat het anti-AIDS gebeuren dat graag wil. Met zo'n lekker lichtend rood knopje erbovenin. Ja, maar dat helaas. Het idee is niet origineel en dus ook niet meer uitvoerbaar. Nee, ga ik nu schrijven. Schrijf ik wel uit, dan kan je het ook. Ja, dat vind ik, de monument op het Dam leent zich er ook veel beter voor. Sinds een jaar, sinds 1989 eigenlijk, dat we de beeldende kunst meer plaats willen geven binnen het hele festival. En dan vind ik het dus vooral interessant dat je dus beelden plaatst die het landschap versterken enerzijds, anderzijds die een vervreemding aanbrengen in de prachtige natuur die de Schelling heeft. En we gaan dit jaar van die tegels ophangen aan de brandhaarden, wat een beetje de kiet van het Makkemer aardewerk symboliseert op een leuke manier, maar dan met hemdjes en onderbroekjes. Dus dat vind ik eigenlijk wel heel leuk om daar toch een soort met oerolkunst van te maken. Kijk, ik ga geen beeldentuin creëren. Dat gebeurt genoeg in Nederland. Ik vind het leuker om het echt een plaats in het festival te geven. En vandaar dat we dus dit soort beeldende kunst graag programmeren binnen het festival. Hoi, hoe gaat ie? Nou, goed. Mooi, het ziet er goed uit, zeg. Leuk. Hey, kunnen wij zo meteen even naar de pier gaan? Ik wil even kijken waar we het precies allemaal neer gaan zetten. Even kijken hoe we het eventueel gaan bevestigen. Daar moeten we even onze gedachten over laten gaan. Zullen we eentje afpikken? Dan gaan we die kant even op. Welke wou je het liefst mee hebben? Nou, deze. Die maar even? Ja, die kan er wel tegen. Oké. Ja, ik ben te Schellingen. En ik kijk hier in de zomer vaak rond. En dan zie ik een heleboel mensen die van ons eiland gebruik maken op een manier die ik niet altijd goed kan keuren. Vooral de bouwvak. En deze patatvorken die symboliseren de manier waarop zij gebruik maken van ons eiland eigenlijk. Ze eten het eiland. Maar het staat goed, hè, dacht ik. Ja. Hoe ga je hem nou bevestigen? Ja, ik vind het was moeilijk. Maar als Jetse ons wil helpen, dan denk ik, wat ik nu heb gedaan met die klem, tenminste dat denk ik nu aan, ja. Dan een pen de grond in met iets wat hierop lijkt. En met een paar bouten erin. Ja. Dat hij op die manier kan staan. Ja, precies.
En heeft u 9 patatvorken heb je? 9, ja. Oh, oké. Kijk, en hoe ga je het nu verder afmaken? Je gaat ze verder schuren en dan... ja, ze worden nog, er zitten wat gaten in, omdat het niet het beste materiaal is. Je zou het beter met van die WBP-platen kunnen maken eigenlijk. Ja, ja, dan wordt het nog geplamuurd. En dan een grondverf eroverheen en dan weer een laklaag in de primaire kleuren. Een beetje de kleuren van de Terschellinger vlag. En ik hoop dat ze dan een beetje een plastic uiterlijk krijgen. Dat is eigenlijk wat ik wou doen. De Schelling heeft zoveel prachtige gebieden, maar je kunt niet alles met je voeten betreden vanwege het feit dat het hier nou behoorlijk beschermd is. Ik zou op hele mooie plekken dingen kunnen verzinnen, maar dat is wel mogelijk om daar een leuk locatieproject neer te zetten, maar dan zou er geen publiek bij moeten en dat schiet natuurlijk ook niet echt op. Dit is echt het eindpunt, dacht ik, van de fietstocht. Wat is het bijzondere daarvan? In eerste instantie had ik een gedachtegang om een theatervoorstelling te laten maken door een bepaalde groep waarin ze zouden fietsen. En ja, dan heel snel is ook het idee geboren om te zeggen van nee, het publiek moet gewoon fietsen en mensen moeten de voorstelling brengen op de fiets. En vervolgens was het volgende idee om inderdaad te zeggen van weet je wat we doen, we gaan gewoon een tocht maken en onderweg komen ze allerlei maffe situaties tegen. Ja, goedemiddag, hier op Mulder op de Schelling. Ik ben op zoek naar Happy Hoek. Ik trek het met de heer Wiegel. Die komt hier zometeen naar de Schelling. En dat zou ik toch heel prettig vinden als ik iets meer nog gegevens kreeg van de Raad voor de Kunst. Het gaat even over de subsidie ook van de provincie Friesland. Ik ken festivals verder in Nederland. Ja, dat zijn ambtenaren van de gemeente. Of het zijn mensen in dienst het hele jaar met een jaarsalaris die dat festival opzetten en die alleen maar met het festival bezig zijn. En Oerol, die moet het nog steeds doen met hobbyisten. En ja, de kruik gaat zo lang te water tot hij barst. Als ik nou kijk naar de mensen om me heen. Nou, de ene heeft een grotere wal onder de ogen dan de ander. Maar het is 's morgens om 6:30 zit je hier met je voorbesprekingen. Dan ga je de hele dag vol door met een hele kleine club mensen. Midden in de nacht eindig je. Het is natuurlijk belachelijk. Het kan helemaal niet. En cultuur is altijd nog een vormvormig aanhangsel in Nederland. Maar het is natuurlijk... Dit kan helemaal niet. En dit zeg ik gewoon op een gegeven moment van. Men moet dat ook in durven zien. En men moet daar ook zijn conclusies uit durven trekken. En er zit daar, wat voor ambtenaar het ook is, of het nou bij de provincie Friesland is, of het is bij WVC, of waar hij dan ook zit, of het is hier op het gemeentehuis. Die heeft er zoiets van, en die komt met zijn eisen, en dat moet zo, en dat moet zo. Maar die gaat er straal aan voorbij, dat hier mensen dag en nacht aan het werk zijn. En dan merk je gewoon dat je toch op een heel klein eilandje zit. Maar het ideaal is er, en niet alleen bij mij, maar ook bij de medewerkers. Dus je zegt gewoon van, jongens, schouders eronder, we pakken het aan. Want we zien heel duidelijk waar we mee bezig zijn. Kijk eens even dan. Oké, ik zie jullie Netjes gewassen. Ah. Ja. Maar hij ziet er nog niet echt gestreken uit, moet ik zeggen. Nou, maar kijken man. Niet te geloven. Hartstikke keurige broek. Even, Vleetje om, zou ik zo zeggen. En deze, Ik weet niet hoe lang je daarover doet. Deze broekzak is voor de subsidies.
U bent verbonden met het antwoordapparaat van de Stichting Terschellings Oerolproducties. Momenteel zijn wij wegens de uitreiking van de Friese Anjer even afwezig. Maar we zijn zo spoedig mogelijk terug. Spreekt u even een boodschap in na de piep. Dan bellen we u ook zo spoedig mogelijk weer op. Dank u wel. Ja, ja. Waar kent u met elkaar? Uitstekend. Ja. Ja, we hebben elkaar 2 jaar geleden. 2 jaar geleden hebben we elkaar ontmoet. Dat zou we kennen. Maar wij moeten vanwege de publiciteit op een rijtje gaan zitten. Op een rijtje gaan zitten. Dat doen wij dus. Waar is dat rijtje? Dat rijtje is daar, Mooi. want die mooie stoel, die normaal van mij is, die mag nu de commissaris bezetten. Is er ook moet er een lessenaartje bij? Hoe heet zo'n ding? Als dat ding, ja, dat staat daar. Ja, zo dat Ja, prima. Ja, dat gaat wel. Ja. Ik geef nu graag het woord aan de voorzitter van het Friese Anjerfonds, de heer Wiegel. Dank u wel, mevrouw de burgemeester. Meneer Mulder, ik mag natuurlijk nooit klappen uit de bestuursvergaderingen van het Anjerfonds. Die zijn besloten, maar de discussie over de vraag wie zou in dit jaar die Friese Anjer moeten krijgen was een uiterst korte. En die discussie is unaniem afgerond met u te kiezen. Als je kijkt trouwens naar datgene wat u en uw medewerkers, al die anderen die zich inzetten voor het Oerolfestival in de afgelopen jaren hebben gedaan, dan denk ik dat je kunt zeggen dat in de loop van de tijd dat festival niet alleen op het eiland Terschelling en niet alleen binnen de provincie Friesland een zekere naam heeft gekregen, maar ook nationaal en internationaal. Mulder heeft mij zo pas. Ik vind het binnen mijn belevingswereld, binnen mijn uitingen heel erg belangrijk dat ik nog steeds iets als Oerol om me heen heb. Ik kan ook gewoon kroegbaas worden, die kraan openscheuren, de kassa vol en 's winters een beetje op de Bahamas gaan liggen. Nou, daar heb ik dus nooit enige behoefte toe gevoeld. En ik ben, hoe moeilijk het ook is, maar nog altijd zeer gelukkig met de stappen die ik ondernomen heb de afgelopen jaren. En dat is een bepaalde vorm van idealisme die heel vaak moeilijk te vertellen is aan een buitenstaander, omdat hij het veel rationeler vertaalt. En voor mij is het veel emotioneler. Het is niet alleen het feestje van de jongens die hier boven de stoep in een verschrikkelijk klein zoldertje ervoor vechten dat het festival op een rijtje komt te staan. Het is een enorm belangrijk product voor een provincie als Friesland. Om je op een bepaalde manier toch te kunnen profileren. Bij je werk. I don't want to have the popular festival anymore. So there are definitely changing a lot of things into the festival. So I mean, I have a theater festival. I have my ideas about that, and I don't want to fuck around anymore with being very popular and everybody has to come to the Schelling and drink a lot of beers and make good fun. That's finished. For me, it's definitely finished. I mean, and if people don't agree, I mean, I just stop.